Snopje van wilde twambijen of een itersiders workshop volg je. Het kan al een keer bij het Wordpiek Brommelfestijn. Op een heel soort locaties in de Wadden binnen dit weekend alle keren brommelsactiviteiten en pluklocaties te vinden. Biegelijks in Kolm, daar hebben ze een streekmerk. Het thema dit hier is smaak van de Wadden. In mijn stand komt heel veel smaak terug, omdat ik planten kweek die een eetbaar deel hebben. Dus de bloem is eetbaar, net zoals begonia's. Of de wortel is eetbaar, of de bladeren zijn eetbaar. En in de wouden groeien best wel veel planten die eetbaar zijn, gewoon ook in het wild. En wat een ontzettende lekkere plant is, vind ik, smaakt een beetje naar anijs en drop, is de Roomse kervel. Nou, ik gooi het ook hier gewoon in de wouden. Ja, maar dat is eigenlijk net zo. Laatst hier ga ik Stink Gouwers even bemerken. Ik vind het mooi om direct bij mensen de hunning te verkepen. Dat we lokale hunning hebben en vertellen hoe belangrijk het is om lokale hunning te hebben. Dat we, als we op het dorp hunning verkepen kunnen, dat betekent dat we op het dorp met genoeg biodiversiteit hebben. Het doel van het Wordpiek Brommelfestijn is om mensen meer genieten te litten van het bijzondere landschap van de Wadden. En daar helpen deze activiteiten bij. Typisch is natuurlijk de landen in om te twam bij plukken. Dat is natuurlijk, want daarmee ervaar je het beste het landschap van onze singels en onze houtwallen en de dikswallen. Twambij-leefhavers hebben dit hier gelok. Het is een goed seizoen. En daar zijn net alleen de beziekers van het festijn blied mooi. Ze zijn dan lekker rijk. Dus normaal dan neem ik geen eten mee naar de merken. Dan zit er ook wel een kraamke weg. Iedere keer, maar Joert kan gewoon eten hier achter mij bij de toren bij. Dat is machtig. Allemaal leuk hier. En hoe smaakt het die? Heerlijk. Ze zijn zwiert en gewoon sappig. Er zit alles in. Alles van de natuur zit erin.